Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. In het kader van de 80-jarige bevrijding van Overloon en Venray in oktober besteden we in Venray van Toen in de komende maanden aandacht aan een serie getuigenverhalen van burgers uit de regio. Zij vertellen over uiteenlopende oorlogsgebeurtenissen, vaak emotioneel, maar ieder op zijn of haar eigen manier. Helaas zijn deze burgers al overleden, maar hun getuigenissen zijn bewaard gebleven. Kijkt u mee naar een indrukwekkend verhaal. In de zomer van 1943 behoorde ik tot de landelijke organisatie in Venlo. Landelijke organisatie, dat is de organisatie in Nederland die zich bezighield met het verzorgen van de onderduikers. In oktober 1943 verzocht de leider van de groep in Venlo, de onderwijzer Jan Hendricks, schuilnaam Ambrosius, mij om ook contact op te nemen met de LO-groep in Venray, die daarom gevraagd had. Ik ben daarheen gegaan en kwam toen voor de eerste keer bij kaplaan Cupers op de markt in Venray. Daar ontmoette ik behalve kaplaan Cupers meteen ook de mensen uit Deurne, Martin Hendricks met name. Om het kort te maken, daar zijn afspraken gemaakt en sindsdien onderhield ik het contact van de groep Venray met de andere LO-districten in Limburg. Dat hield in dat ik eenmaal in de week naar Venray kwam, steeds naar het huis van kaplaan Cupers op de markt. En daar was dan een vergadering van de mensen in Venray die met het onderduikwerk bezig waren. Ik wil ze even duidelijk noemen. Op de eerste plaats natuurlijk kaplaan Cupers zelf, de meest bescheiden en vrome man die ik heb gekend, maar die altijd voor iedereen en alles klaar stond. De strenge koster Toon van Meulen. Zijn bijzondere functie was het opvangen van de onderduikers die via de Limburgse organisatie naar Venray kwamen. Zij moesten zich met een Turks paspoort melden op de achterbank van de kerk en werden daardoor Toon opgevangen en verder naar hun onderduikadressen gebracht. Daar had je Jan van den Berg, ambtenaar op het gemeentehuis, die ons voorzag van valse persoonsbewijzen en andere gemeentelijke bescheiden die nodig waren om de verzetsmensen en ook bepaalde onderduikers het leven wat gemakkelijker te maken. Frits ter Wind zorgde voor de financiële kant van het verzet. Hij was ook lid van het Nationaal Steunfonds, was uit op leningen, want er moest nog al wat geld aan te pas komen voor achtergebleven gezinnen,
voor hier en daar wat vergoedingen voor de gastheren van de onderduikers. Hij administreerde dat, inde het geld en zag ook toe dat het op de juiste manier werd uitgegeven. Ik moet verder noemen Cor Abe, Paul Nijssen, die de belangrijkste couriers waren van de duikraad, die alle nodige papieren rondbrachten, zo nodig ook mensen naar hun onderduikadressen. Ach, het was eigenlijk een soort klein gemeentebestuur, maar dan illegaal. Piet Schuster, de ambtenaar van de PTT, hielp ons ook regelmatig. De bezigheden van de duikraad waren vrij routinematig. Zoals ik zei, we kwamen eenmaal in de week bijeen. Ik bracht dan verslag uit van de gebeurtenissen in de gewestelijke vergadering. Dat was de vergadering van de 10 Limburgse districtsleiders en de gewestelijke leider Jan Hendricks. En daar was dan ook steeds kaplaan Naus uit Venlo bij. In de vergadering werd ongeveer het volgende besproken. Hoeveel onderduikers kunnen we de komende periode plaatsen? Hoeveel bonkaarten zijn er nodig? Oorspronkelijk moesten we bonkaarten van het gewest krijgen. Naderhand hadden we via onze man op het arbeidsbureau zelfs een overschot aan bonkaarten. Die bonkaarten werden namelijk op illegale manier, ik zei arbeidsbureau, het moet natuurlijk zijn distributiekantoor, van het distributiekantoor gelicht. Er werd besproken hoe het met de financiën gesteld was, hoeveel dat er nodig was. Ik kreeg in mei persoonsbewijzen die veranderd moesten worden. Stel je maar voor, uit Amsterdam is iemand komen onderduiken en op zijn persoonsbewijs staat het beroep diamantbewerker. Dan moest dat op deskundige manier veranderd worden, zodat hij ook in Venray met bijvoorbeeld een beroep als landbouwer wat vrijer kon rondlopen. Aan de orde waren ook steeds de afspraken over de veiligheid. Namelijk wat we zouden zeggen in geval van arrestatie van een van ons. Of wat er moest gedaan worden wanneer er razzia's dreigden. Het gewest had namelijk vrij goede bronnen van inlichtingen bij de Sicherheidsdienst in Maastricht en wist vrij nauwkeurig wanneer de Sicherheidsdienst uitrukte om razzia's te houden. Een kleine anekdote wat dat betreft. Eenmaal, ik weet de datum niet meer precies, maar in de zomer van 1944 was dat. Toen woonde ik inmiddels al in Venray, ik zal straks vertellen hoe dat kwam. Was ik op zoek naar mijn medewerkers, maar ik kon maar niemand vinden. Iedereen was als het ware van de aardbodem verdwenen. En de dag daarna kreeg ik te horen, ja, er was bericht doorgegeven dat er een grote razzia was. En we waren dus allemaal maar even verdwenen. En ik was de enige die niet op de hoogte was gesteld. Ik keer terug tot de duikraad. Eenmaal in de week
gebeurde hetzelfde in Deurne en een paar keer ook in Helmond. Vanuit de duikraad ging ik dan weer eenmaal in de week ook naar de gewestelijke vergadering, waar ik dan in omgekeerde volgorde doorgaf wat in de duikraad in Venray was besproken. Ik nam ook altijd naar de duikraad de illegale kranten mee, met name het blad Ons Volk, waarvan ik de verspreiding in Noord-Limburg in handen had. Ik heb dat werk altijd heel graag gedaan, ook vanwege de mensen met wie ik te doen had. Ik herinner me nog dat we dan op zo'n zomeravond zo'n vergadering hadden. Boven onze hoofden klonk dan het geronk van de geallieerde vliegtuigen die overtrokken naar Duitsland. En dat bracht ons dan aan het denken over de naderende bevrijding, waar we allemaal ontzettend hard naar verlangden. Want het illegale werk was zeer belastend. Het liet je geen dag, geen moment met rust, om de eenvoudige reden dat het allemaal in het verborgen ging en je eigenlijk geen moment veilig was. Iedere bel, iedere klop op de deur kon betekenen dat de Duitse politie een inval deed. Op 1 mei 1944 was ik op bezoek bij mijn ouders in Tegelen, waar ik nog maar zelden kwam omdat het te riskant was. Er is toen blijkbaar toch wel een verraad gepleegd. Hoe dan ook, op 1 mei 1944 's morgens om 7 uur stond de SD voor de deur. En vroegen ze om de heer Joé. Dat was dan op een verkeerde manier mijn naam uitgesproken. Gelukkig hebben ze hem niet kunnen vinden. Ze hebben toen wel mijn vader meegenomen, die een dag of 10 als gijzelaar in de gevangenis in Maastricht heeft doorgebracht. Vanaf 1 mei heb ik in Venray zelf en in Deurne op steeds wisselende adressen gewoond. In Venray heb ik gewoond en de gastvrijheid genoten van Jan van den Berg, naar de hand van Theo en Tina van der Voort en hun kinderen. En nog later was ik weer bij kaplaan Cupers op de markt, waar ik ook de bevrijding heb meegemaakt. Inmiddels ging het werk heel gewoon door. Tot aan de 21 juni 1944, toen de vergadering van gewestelijke leiders helaas door de Sicherheidsdienst in Weert werd overvallen. Daar werden de gewestelijk leider en de meeste districtsleiders gearresteerd. Ik heb zelf gelukkig kunnen ontkomen door me onder een lessenaar te verstoppen. Bij die gelegenheid en ook bij andere gelegenheid was mij gebleken dat de Duitsers over een bijzonder goede persoonsbeschrijving van mij beschikten. En om nu nog verder te kunnen gaan, moest ik me wel vermommen. En ik heb me toen vermomd als zieke dame. Zo kon ik weer op reis gaan. En daarbij werd ik begeleid door de bekende pilotenhelpster uit Zevenum, Eugénie Boutet, die op dezelfde datum 1 mei 1944 definitief had moeten onderduiken. Die tochtte als dame verkleed
geschiedde vanuit het huis van Jan van den Berg. En boden een zekere veiligheid, maar waren toch ook wel erg opwindend. In die zin dat je toch ieder ogenblik dacht dat je door de mand zou vallen, maar dat viel erg mee. De mensen herkenden je gewoon niet, keken gewoon niet en dat is allemaal bijzonder goed gegaan. Een kleine anekdote om te illustreren hoe spannend doodgewone dingen konden zijn. Ik was onderweg naar mijn huis bij Jan van den Berg op de Oostrumseweg, meen ik. En dan werd ik vlak bij huis, tegenover het huis, aangehouden door 4 zwarte politieagenten op de fiets. SS'ers of landwachters, dat weet ik niet precies. En die vroegen mijn persoonsbewijs. Nu, ze kregen mijn persoonsbewijs helemaal vals natuurlijk, keurig in orde. Bekeken dat. Op zich is dat al toch wel even aangrijpend. Ja, omdat het persoonsbewijs gewoon vals is en je bent toch bang dat ze er doorheen kijken dan. Maar in dit geval was het bijzonder vervelend, omdat een van die 4 zwarte was een klasgenoot van mij van de lagere school uit Venlo. Dat was niet helemaal klasgenoot. Wij hadden daar op de openbare lagere school een gecombineerde 6e en 7e klas. Ik zat in de 6e klas en hij zat in de 7e klas. Hij heeft me gelukkig niet herkend of niet willen herkennen, maar ik liep toch nog een paar uur daarna te bibberen, kunt u zich wel voorstellen. Het werk is in de zomer van 1944 gewoon doorgegaan, totdat de eerste granaten op Venray begonnen te vallen. In die tijd woonde ik bij kaplaan Cupers en daar heb ik in het keldertje onder de voorkamer de bevrijding meegemaakt. De bevrijding zelf is zoals u weet, met heel veel tumult gepaard gegaan. Bombardement, beschieting met tyfoons om de kerktoren omver te krijgen. En de laatste grote knal voor de bevrijding was heel vreemd. We gingen dus kijken en toen bleek de toren door de Duitsers te zijn opgeblazen. Toen heb ik even gehuild. En een paar uur later hoorden we op de markt hele vreemde geluiden. We kwamen naar boven uit de kelder, maakten de voordeur open en daar stond een Engelsman met het geweer op ons gericht. Ze stonden overal op de markt, zo in een kring. Midden op de markt stond een wagen. En ik zei, good morning, would you like a cup of tea? Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.